Goedendag, ik ben hier bij de vierde helft van Harkema. Ik ben dus 4 jaar in begonnen. Joet hebben we dik 1200 deelnemers. Het is gegroeid van 400 in de eerste editie naar 1200 joet. De helft van Harkema is ontstaan dat wij met een stel kameraden en biertje dronken in de voetbalkantine. En zeiden, hey, wij moeten wat van fietsen in Harkema gaan. En wij gaan wat van voetballen in. Maar ja, we hebben nog niks van fietsen en we zijn wel sportdorp. Dus dan hebben we daar inbrand met je nou. Deelnemers die komen uit heel Nederland, die komen uit Brabant, Limburg, neem maar op, uit alle windstreken. Alle hier op de mountainbike en de gravel de tochten doen. Afstand van de mountainbike 33, 66 en 90. Ze komen alle jaar in lussen van 33 km hier op terrein. We hebben ook 2 afzonderlijke lussen hier door de Friese Wouden. En dan hebben we nog 2 routes van de gravelbikes. Dat is ook in opkomst momenteel. Een van 84 en een van 124. En die route die gaat wat meer richting Bakkerveen en Siegerswoud. Dus dan hebben wij 4 verschillende edities waar mensen nog mee kunnen kennen.
en daarmee van Makken. De post precies bij de helft van Arkema. Daar is het meeste van Makken van fietsen. We willen alle deze editie. Gaan wij een aanrus challenge waarmee we aanrus in gedachtegoed in ere houden. De helft van de 66 kilometer. De organisatie wordt elke keer beter, top. Wat een evenement. Nou, wij komen uit Heemskerk. Wij fietsen vaak in de buurt van Heemskerk, Alkmaar, Haarlem, in de duinen. Maar dit is echt een prachtige plek om ook eens een keer te gaan fietsen door de boerderijen, langs de boerderijen. Het is echt een prachtig mooie plek. Mooi evenement is buurs in de Achtertuin, een thuiswedstrijd, want we komen uit de Harkema. Het is een prachtige route, dus jou kunt het hartstikke mooi maken. En we genieten nog een rondje, want we gaan nog 33 doen. Goedendag, de hel realiseren. Met mijn groep van 6, of 4, hè? 4. En de Oortwaar die ben al bij verder, die doet de Twarrelus, 23 kilometer, die kent zo door. Wij pakken aan staat de Twarrelus ook. Ja, En van de 66. 66 en het is een prachtig evenement, mooie omgeving. Prachtig georganiseerd. Ja. De politie, sfeer, we kennen ongeveer. Ja, helemaal geweldig. En volgende hier weg. Hallo, ik heb deze medaille gekregen voor de 33 kilometer, de helft van Arkema. Yay!